Ze zeggen er prachtig uit en passen Hielendal in het historische provinciehuis. Heel oors als hoe het er nooit zocht. Treien, lege sokkels. En daar werden de fracties net blij van. Zo ziet het eruit en zo moet het weer worden. Het moet weer in ere hersteld worden. De beelden, zoals ze daar nu ontbreken, moeten gewoon weer terugkomen op een oude plaats. In 2006 ben wij verhuizen naar de Sneker Trekweg. Een jaar later kwamen er antikrakers in en toen die erin kwamen, doen we in de beeldjes alweer fut. En we hadden ze neer waarom voelen. We hadden er ook griezelig naar gezocht. Maar we gaan neer waarom voelen. Ook de mensen die dit gebouw leeghellen wisten van niet. Nee, ze binnen er net meer. En juster hadden we nog maar deputaire poepjes zocht in de kast. Want we dachten misschien binnen ze er nog. Maar ze binnen echt voort. En dat is spietig. De politici in de steden zitten maar de hand niet hier. Die beelden matten dus weer om, hoe dan ik. Het hoort bij deze statenzaal. Hè? Deze statenzaal is een en al Friese en nationale symboliek. En we vinden het gewoon erg jammer dat iets wat hier altijd heeft gestaan er gewoon niet meer is. De enigste zeel van de statenzaal in Nederland die nog in gebruik is, ligt die nou compleet wezen. En daar hebben die treienbeeldjes dus echt bij. Het mooiste zou wezen dat er toch nog iemand komt. Maar nou, wij hadden die beelden of wij hadden die beelden vonden. Dat zou het mooiste wezen. Om de oude beelden echt weer rond te krijgen. Maar als dat net slagje zo, dan moeten we een nieuwe maatje vanzelfs.